Welcome, Waterman mensen. Het is de week of the 15th tot en met 21, 15 tot en met 21. In deze week some sort of verdrietig nieuws van je ouders komt in voor jullie Waterman mensen. Problematic situatie surrounding je ouders is now up, oké? Geen succes voor jullie Waterman mensen. Jullie Waterman mensen recognize some sort of a financial issue or geldproblemen met je ouders. Emotionele situatie met u en je boodschappen, dat komt best wel op. Mensen recognize dat documentatie en informatie dat was geopend en gegeven. Informatie dat was doorgegeven of access was niet van toepassing. Sommige van jullie, Waterman mensen, is nou in some sort of problematic situatie met de access van data en informatie waar je gaf het door aan iemand en dan mensen recognize dat deze persoon is niet de juiste persoon. Nou, the Three of Pentacles is geen succes voor Iran, omdat jullie Waterman mensen gaan echt keihard tegen Iran. Jullie Waterman mensen nou recognize dat Iran en de boodschappen had je in some sort of problemen gebracht, waar data en informatie dat je hebt opgevraagd van iemand, waar Iran en die boodschappen heb je gevraagd, dat je komt in problemen. Jullie Waterman mensen zijn in de omgekeer. Jullie Waterman mensen hebben iets mee te maken met geld op de workfloor. Heel veel van jullie Waterman mensen hebben mee te maken met zelfstandig ondernemen of geld op de workfloor of geld dat je moet even gaan doorgeven of gaan uitbetalen of terug aan iemand. En het is zoiets als jullie Waterman vrouw nou wacht op deze geld, omdat jullie Waterman vrouw en je ouders is nou in problemen, heel veel verdriet voor sommige van jullie Waterman vrouw en je ouders. Ik ken dat je ouders zijn ziek en hebben financial help nodig. Sommige van jullie Waterman mensen moeten je ouders even helpen financially, oké? Het is een week Waterman vrouw waar je bent in de omgekeer, dus pas op. Een conflict komt tot een eind en er is geen win voor Iran. Geen succes voor Iran. Mensen recognize wat Iran heeft gedaan. Dinsdag emotional dagen. De 9 van Bochel is in de omgekeer. Problemen thuis, dus dat soort van situatie voor jullie Waterman mensen. Emotie. Als we bekijken de week, de week gaat effect Waterman vrouw, oké? En de meeste effect is voor Waterman vrouw 50 jaar en ouder. Daar is waar de meeste effect, omdat deze Waterman vrouw is zoals some sort of informatie komt uit. Jullie Waterman vrouw kunnen achterkomen. Ik ken some sort of a medische onderzoek dat jullie Waterman vrouw, je kunnen in de verpleegster of zo, some sort of a situatie dat heeft mee te maken met werk. Especially Waterman mensen dat werken met oude mensen, met oude mensen in de medicine world, that sort of a thing, te verzorgen, in de zorgen, dat komt op. Een koppel of misschien één of twee van je ouders misschien is ziek. Dat soort van situatie komt op. Zeer emotional problemen, emotional situatie. Heel veel emotie is naar boven water gekomen. Jullie Waterman creëren en zien dat soms soort van communicatie was niet van toepassing. Jullie Waterman mensen nou krijgen inzicht en recognize wat is gebeurd. Jullie Waterman mensen recognize dat data en informatie dat je hebt aan iemand gegeven was niet van de persoon. De persoon have jou zoiets als de persoon access of de persoon gebruikt jullie Waterman om some sort of a documentatie informatie te access. Dat was niet van toepassing. En het is een situatie waar jullie Waterman mensen gaf informatie en data aan iemand wat
deze person moet know deze situatie. Dus there is some sort of a problematic situatie in je huis, Waterman. This is your house. Waar het gaat over communicatie. En het is zoals als jullie Waterman had is een stemboog iets opgevraagd voor je vriendin, dat is een boodschatter. En dat was niet van toepassing, omdat de boodschatter had geen recht om dat data te krijgen, oké? Dus jullie Waterman probeert te verwerken en dan jullie Waterman is nou, die heeft nou gezien dat jullie Waterman hadden de informatie kan opgevraagd of geaccess, oké? Dus vanaf daar. Daar is best wel some sort of a situatie op de workfloor, some sort of a problematic situatie met finance dat komt op, met geld dat komt op. Het heeft mee te maken met zelfstandig ondernemen en hier mensen nou recognize wat een tweeling heeft gedaan. Okay? Dus als we gaan kijken, geen succes voor een ram. Jullie Waterman mensen pak een stier, omdat je recognize dat een stier en een ram sprak de waarheid niet. En daar komen jullie Waterman mensen in some sort of a problemen. Jullie Waterman mensen pak ook een tweeling en een kreef. Jullie Waterman mensen recognize dat een tweeling en een kreef sprak de waarheid niet. Jullie Waterman mensen recognize dat een ram en een kreef dat is getrouwd. Verdriet voor deze mensen, omdat mensen recognize dat deze mensen gebruiken jullie Waterman mensen om access to data en informatie te krijgen om de volste benodigheid. Jullie Waterman nou recognize dat je bent in problemen gekomen vanwege dat data en informatie dat is geaccessed door iemand bij jou of geaccessed die recognize dat deze koppel hebben heel veel geld verdiend van een ondernemer dat is niet van ze en ze is nou gepakt. Als we kijken, de vriend, dit is geen weken emotie rond u en je vrienden en kennis. Je bent zeer emotie, dus hou, weet je, blijf in je eentje totdat je dat overkomt. Problematische situatie thuis, omdat mensen nou recognize documentatie en informatie. Dat was access informatie, iemand informatie of dat soort of ding. Problematische situatie thuis, oké. Met de energie van de wetenschap, want hier is zoiets als jullie Waterman vrouw nou recognize wat een tweeling heeft gedaan. Een tweeling samen met de wetenschap en een kreef. En mensen nou krijgen inzicht over wat een wetenschap heeft gedaan. En een wetenschap manipuleert je om jou te laten denken dat een project of some soort van onderneming was voor ze, waar je hebt data en informatie doorgegeven, je recognize deze mensen manipulate je en dat was niet de juiste mensen. Dan zien wij die energie van de energie met Scorpion. Jullie Waterman mensen en de Scorpion is in heel veel problemen. Is zo dat deze Scorpion koppel is nou verdrietig omdat mensen recognize dat deze Scorpion koppel had betaald voor documentatie en informatie. En jullie Waterman mensen recognize dat deze koppel heb je gevraagd en deze koppel heeft geen recht daarop. Als we kijken de energie van emotie. Emotie komt vanuit de richting van een boodschap en een oviosis. Jullie Waterman mensen, een boodschap en een oviosis. Er is heel veel emotionele situatie dat komt over de vloer. Emotionele situatie met een vis. Een vis nou recognize. Some sort of informatie waar mensen recognize. Communicatie of wat een boodschap had uitgegeven over some sort of documentatie was niet goed. Het is zoiets als jullie Waterman mensen was gewoon verbruikt door vrienden en kennis dat vraag je iets de access over en door te geven en je recognize dat die mensen had geen recht daar om het te doen. Jullie Waterman mensen hier proberen je alles en wat dit issue te oplossen. Jullie Waterman mensen zitten echt te proberen de issue te oplossen. Vanwege jullie Waterman mensen nou recognize dat een project is niet voor een oude koppel. En een oude koppel gaf jou de verdenking dat some sort of a project was it. En je zit dingen om door te sluizen aan deze oude koppel. En mensen recognize nou dat deze oude koppel had niet de waarheid gesproken.
Nou, there is iets met een scorpion koppel en een stier koppel. Ik ken een scorpion en een stier. Ik ken een scorpion en een scorpion. Ik ken een stier en een stier. Maar het probleem dat het ligt voor deze koppel is dat die energie van de zes van pentacles, heeft mee te maken met de stier, oké? Het heeft mee te maken met financial help. Het heeft mee te maken met een stierkoppel. Dat zijn geheim is nou boven water gekomen en een transition komt op voor deze koppel. Dus ik ken een stierkoppel, ik ken een scorpion koppel. Dus heel veel van jullie, een stierkoppel en een scorpion koppel is nou verdrietig. Omdat mens is nou van op de hoogte wat de stierkoppel en de scorpion koppel heeft gedaan. Problematic situaties surrounding je ouders, als allebei ouder leven nog steeds in hetzelfde huis waar jullie weeskal moeten instappen. Verdriet voor een weeskal. Dus jullie willen met mensen verdriet voor een weeskal, omdat mensen nou recognize dat some sort of a project en data en informatie die de weeskal heeft, is niet van de weeskal. De weeskal sprak de waarheid niet, oké? Dus sommige van jullie en Waterman mensen, let op in deze week. Deze week kun je best wel achterkomen dat soms soort van onderzoek of testen, corona, dat soort van dingen kunnen uitkomen waar jullie zijn ziek geworden, oké? Of word ziek. Dus wees voorzichtig. Namaste, tot de volgende keer.